op pauze. De trails kunnen we afsluiten, want die hebben we niet meer nodig vandaag. Dit wel. Goed. Op pauze zetten. Goedemiddag, machinist. De nieuwe dienstregeling is ingegaan. Dat betekent dat de Stadler Vlucht overal in dienst is genomen. Op Kolfmeer den Hampen is Ernat nu de vervoerder. Op een van de eerste dagen van dienst... Nee, even kijken. Op een van de eerste dagen van dienst is het gaan sneeuwen. Oh dear. De nieuwe vervoerder moet zich nog bewijzen. Aan jou de taak om netjes en op tijd te rijden. Succes even. Dan gaan we dat zeker doen. Zo. Nou goed, zoals jullie weten heb ik dit scenario al een keer eerder gedaan. Eén verschil daarmee is dat er toen de tijd lag er een berg sneeuw. Als je die versie wilt zien, check even mijn YouTube kanaal natuurlijk. En als je hem zelf wilt spelen, check even de link in de spreadsheet. Scenario kan je vinden op Dutchims. Toevallig. En ja, we rijden met een R-netje. Lang geleden dat we nog eens mee hebben gereden. En ik had daar wel eens een keertje weer zin in. Dan komt ook nog de NS-collega's weer binnen gereden. Met een drietje en een viertje. Ja, ik wou zeggen, ik weet niet zeker of ik hem nou op mijn kanaal had staan bij jou, dat weet ik even niet meer. Jee, net. Oh, dus eigenlijk moet ik gewoon stiekem die R vervangen door een J hebben. Ja, ik zag het. Ah, dus eigenlijk moet dit gewoon een J-net worden. Hier kunnen we dan ook de rood vervangen door een andere kleur. Je hebt net. Anders. De Heerenveen. Zekers, kunnen de mensen zo overstappen? Daar is hij weer, ja zekers. Voel je vrij. Regio, vervoerregio Eidam. Klinkt goed. 1620, hoe netjes hierom. Bijna de 1621 van Captain. Hoe netjes zijn dat brengst. 21, 29 al ondertussen. Wauw. Dat ook al rap. Laten we die alvast aanzetten en laten we even de ATB aanzetten. Heb je dit lichtje aan? Heb ik de front sign aan laten staan? Ja, die staat aan. Staat de sluit sign aan? Ja. Kijk, ik had op koers worden volgens mij, hè? Nee, doen we niet aan vandaag. Let's go. Is triggered. Lol. Wij met een dubbele vlucht in dit geval. Twee keer een tweetje. Wat hebben we hier nog? 1838. Oeh. Nice. Netjes. Nou, op naar 80.
Jongen, maar dat zijn wij Valum verlaten. Of hebben we Valum verlaten. En dan rijden we op deze sneeuwachtige dag verder als stoptrein naar Den Hampen. Dat is volgens station Van Rijn. Of meer Noord. Ik heb hem nou een beetje rustig aan. Ik weet dat zijn daar achter rood is. Als ik al meteen door ga remmen naar 40, ja, dan komen we heel erg langzaam aan. Is prima. Zo. En dan was volgens mij het rode sein. Netjes 40 op de rondkant. Zo. In ieder geval keurig op tijd. Oh, dat is een beetje te ver doorgeduwd. Was even niet aan het opletten namelijk. En daardoor sta ik nou iets verder dan gepland. De bedoeling was dat ik tegelijk zou staan. Ja. Vraag me af hoe lang die overwerking al dicht is. Zeggen, de deur ging niet open. Jawel. Mensen, die zult wel koud krijgen in die trein, denk ik. Dit is een vraag waar het open blijft staan. Nou ja, kunnen ze lekker opknappen met de ondertussen wel bekende minestrondensoep. Let's go. Oh, volgens mij was daar laatst iemand naar op zoek naar, naar die gast. God. Ping, inderdaad, Martijn. 120. Kijk, het volgende station zal heten Koversveld, als ik me niet vergis. Maar ik vond het ook wel eens een keer wel leuk om op dit stuk te rijden, want zo vaak hebben we eigenlijk ook hier niet gereden op dit stukje. Dus dat is in ieder geval behoorlijk lang. Meestal rijden we natuurlijk, als we dan vanuit Valum gaan, naar Valum, hoe heet dat ook alweer, Kolfmeer, richting Valum natuurlijk. Volgens mij zei ik het eerder even verkeerd trouwens, maar dat maakt niet uit. Dus ik vind het wel eens een keer leuk om ook weer een zieke hier te komen. Nou ja, we hebben toch wel een hele indrukwekkende haven natuurlijk daar, hè. Nou, ik zou toch ook niet in die ballon willen zitten op dit moment met dat weer hier. Goeiedag. Schaapjes in de wei. Dat betekent één ding. Tijd voor zwarmen.
Ja, precies. Oh, echt serieus, Jeppe? Yes. Almost all the trains has the them except the DDZ. Oh, een optelterrein voor de defensie begon. Oeh, nice. Lekker, Jeppe. Hey, ik ben 5 seconden te laat. Hemdrecht Defensie, de Hampen Marinehaven. Ja, het is dat Dutch niet eens, die had deze trein rechtstreeks doorgereden naar de Marinehaven. Let's go. Op naar het voorstation Den Hampen-Zuid. De Vink die gooit er nog een paar beetjes bij. 20 stuks in totaal. Rood had er trouwens eerder ook nog 10, om ook te vergeten zijn. Dankjewel Rood daarvoor natuurlijk. En de Vink die gooit er nou natuurlijk 20 bij. Niet al de hele avond en dat mag gevierd worden. Dat zeker, zeker. Wat mis je er dan aan, Edwin? Ik heb ze nu nog allemaal goed gekut. Nice. Ik mis de uitstapdeur voor machinisten. Nou, het punt is... ik geloof dat er 3 verschillende vluchten in Nederland rijden. Je hebt, in dit geval heb je geen 1 cabinedeur. De connections hebben volgens mij 1 cabinedeur aan 1 kant. Ik weet even niet welke. En daarnaast heb je ook nog eentje die ze weer beide hebben, maar ik weet niet of die versie ook in Nederland rijdt. Nice. Maar welke nou precies de waarheid, dat durf ik niet te zeggen. Ik weet toevallig dat hij van Connection 1 deur heeft aan 1 kant, maar dat is ook het enige. Oh, zo. Oh, de vluchten echt aan de S beide, oké. Okay. Even afremmen naar 80. Yes. Beide. Boot. Ja. Yeah. Ik weet ook niet wat de Riva heeft, ja. Dat is een goeie. Zo, en zo komen we aan in Den Hampen Zuid. Je kunt uitstappen aan de rechterzijde. Vergeet bij het verlaten van de trein niet aan uw eigendommen en uit te checken bij Rnet. Oh, nee. Jnet. Vind ik toch een lekker stop zo. Over het algemeen heb ik een beetje moeite met dit station te stoppen.
Ah, die vind ik het aardig gelukt deze keer. Ja, eens even kijken. Ah, ze hebben natuurlijk twee verschillende vluchten natuurlijk, maar ik weet het eigenlijk niet. Volgens mij hebben die vluchten dat wel namelijk. Was dat niet een verplichting uit Duitsland of zo? Want volgens mij hebben die van Abellio hebben er volgens mij wel ook een beide de kanten. Op de Mac. Ja, precies. Lekker. Even bij. Ik geef binnen de deur. Oh, echt? Oké. Okay. Dan is er in ieder geval geen verplichtingen. Duitsland. Oh, nice, de Vink. Zijn we nou serieus hier gewoon zo te vroeg, of wat? Ja, we zijn gewoon te vroeg. Als je aangekomen bent... Als je aankomst in Den Hampen wissel dan van cabine en maak de trein gereed om terug te rijden naar Kalfmeer. Oké. Okay. Oh, de... if the... We were just talking about the flirts, and... I'm not sure of the flirts in Germany as boat doors, or even cabine doors. Was not sure if that was a requirement for Germany or not, so I don't know. It's a fictional route, ja, bij Jeppe Rama. Dankjewel, Clip meneer. Dankjewel. Thing is, in this part of the route we rarely drive, actually. It's also the oldest part of the route as well. Ja, dat klopt. Dat wist ik nou toevallig ook weer. Maar ik weet alleen niet of ze nou beide kanten of één kant hebben. Ik dacht wel beide kanten. De Twindex. Oh, oké. Okay. I don't know about the Twindex. It reminds me a little bit of the DDZ that we have in the Netherlands. Even kijken, gaan we hier naar links of blijven we in het midden? Nee, we blijven in het midden. Vierentwintig aankomst. Oh, klunk klunk. Junk. Kijk, Bios. Kunnen we daar even lekker wat druk halen? Dat was iets te ver doorgedrukt, maar dat maakt niet uit. Moest je toch stoppen hier. Ik geloof het wel hoor. Zo. Laten we in ieder geval die naar voren zetten. Die uit. Waar zit die knop van dat ding? Zien. Oh, daar. Hup, die aan.
En dan zijn wij klaar om te vertrekken richting Almere. Ja, ik reed nog een stukje. Drukte net iets te op de laatste bed, iets te ver door. Nou ja, als je stilstaat, kan ik me voorstellen dat je hem dan. Dit doet omdat je hem vastzet, hè? Zover ik me weet. Ik kan herinneren. Omdat je dan van cabine gaat wisselen, maar. Daar weet ik niet omzetten de fijne details van. Zeker bij vlucht niet. Oké. Okay. Oh, nice last comment. Oh, dat zou goed kunnen. Nee, sowieso niet voor een stop. Laat er nog iets leuks op de haven. Is uitgestorven hier. Ik denk dat iedereen op expeditie is in deze winterachtige storm. Dus nee, het is geen actie vandaag. Volgende keer beter. Spaanse invasie. Ja, inderdaad. Zo. Valt me nou pas op dat ook deze kap hier staat. Ik vraag me alleen af, is dit nou trouwens de vernieuwde versie van Chris of niet? Maar wel, hè? Interesting. Weet je wat ik ook leuk zou vinden, hè? Ik weet, dan weet ik trouwens niet of die zijn, want je hebt hier natuurlijk die NS-paaltjes. Het zou leuk zijn als je op scenario-niveau, om bijvoorbeeld in dit geval bijvoorbeeld de Airnet-paaltjes bij had kunnen zetten. Dat was ook wel leuk geweest. Dat je dat kan uitchecken bij Airnet en witte. Dat vind ik dan wel weer grappig. Want volgens mij zijn ze er wel. Volgens mij had Friesland die toen het uit een keer gemaakt. Goed, dan mogen we zo meteen nog doorrijden naar ons volgende station en dat zal zijn Den Hamper-Zuid. Jee, dat paaltje bedoel je? Ja, dat bedoel ik, ja. Ja. Uiteraard. Zo. Weet je wat leuk is, jongens? Het is eigenlijk best wel een leukste. Een leuk herkenbaar station trouwens. Dit is het station waar de Frikadelle Express ooit begonnen is. In Nederland dan. Die is ooit begonnen in Duitsland, bij Hamburg. Maar in Nederland is hij als hier als eerste begonnen. Toch wel flinke tour gemaakt, hè? En dat park ook al meteen weet op welk scenario ik het bedoel.
Ja. En dat, inderdaad, de eerste was inderdaad met de ZTF 120. Heb ik daar snij ook nog wel ergens liggen? Ik is volgens mij ook al, denk een jaartje of 4 oud of zo. Inderdaad, ja. Zo. Je trekt het wat af, Martijn, vandaag. Niet en niet einsteigen. Ah, ik kan ook wel kloppen, staat er bijna niemand in. Ah, vliegtuigje, hype. Nee, dat denk ik ook niet, nee. We mogen nog niet. Volgens mij heeft die gast last van rondjes lopen of zo. Wie? Nee, toch niet. Komt hij weer? Ja, daar is hij weer. Ja, nee. Ah, zijn broer komt ook even bij. Ja, blijft af en toe Ramo. Ah, dan Tottel. Ja, blijft raar af en toe hoe TS met bepaalde dingen omgaat. Let's go. Station Koversveld. Op naar 120. Ik vind het toch wel grappig te zien dat die ATB dubbel wordt aangegeven. Je hebt hier natuurlijk, deze snelheidsmeter natuurlijk, ATB, oftewel 130. Plus je hebt het ook op dit scherm ook nog eens staan. Ik vind het wel grappig. Geen idee waarom dat ook überhaupt dubbel uitgevoerd is hoor. Ja, waarschijnlijk wel. Nou, ik wou zeggen, als je elke dag op dit lijntje een paar keer op en neer moet rijden, nou, dan kan je dit lijntje op een gegeven moment ook niet meer zien. Ja. Ja, zou je bijna gaan denken, studio. Jezus. Dat is inderdaad helemaal slaapverwekkend, ja. Niks te houden.
Oh, verzeld. Austrich, in Faustrichtung, rechts. Yeah, I'm gonna try to explain it, but the ATB systems has only 4, 60, 80, 130 and 140. So if the speed limit is 120, it always showing 130. And this one, the red one, it's just let me say the cruise control AFB, and this is only showing the line speed. Line speed, ATB's speed. As far as I know, this is showing almost the same as the yellow 13. In real life, you only know it by the knowledge that you have, by learning the routes out of your head, and where all the markers are. The same as in Germany, you have decided to track some 13s, or in this case 120, or 12, so you know that the speed limit is 120 in this case. Speed signs. No, Ebola is more, if I'm not mistaken, a little bit the same as the Obis, if I'm not mistaken, so you can see the Fahrplan. As we call it in Dutch, Dienstregeling. Of Dienstkaart, om precies te zijn. If I'm right, to be honest. Oh, there's also speed. Oh, okay. I'm not sure if that's Ableton in this version as well. No. Yeah, that's the basic thing that you need to have. If you don't have knowledge about a particular line in the Netherlands, you need to learn that line before you can drive yourself on that. So, as Studio says, yeah, 130 is the maximum allowed speed. In this case, it's 130, but the track limit is 120. There are actually speeds that can higher than that, but that's only in the tracks where ECTS is enabled. For example, on the Hansa line, I believe that's 200, but you can only drive there 200. If the logo of train has ECTS, like the 186, and I think also the... Oh, that's a little bit too far. The SNG as well. Yeah, the train cannot drive for 200, so... And the same, of course, on the high-speed line from Amsterdam to Rotterdam, and from let's say it Rotterdam to Breda, and all the way to Antwerp. Why is this road? Geen idee waarom dit rood was. Het had geel moeten zijn.
Ja, ik denk het. Ik hoop dat niet dat 40-40 is. Het is 40-40. Jeet. Storing, ja, volgens mij ook, ja. For example, you just saw a little bit on the right side the 8. That means that the track speed limit is 80 at that point. So the white ones is the start of that speed limit. The yellow / green ones are the... let me say it. I'm trying to say it right, to be honest. I call that actually. New speed limit or so? Or I'm not sure how to pronounce that one. It's almost the same. And oh wait, the yellow ones are just changing up to the next one. For example, if the previous one was 120. I think there used to be an yellow 8, if I'm not mistaken. It's a little bit difficult to explain, to be honest. What? Zijn we nog op tijd? Nee. En dat maakt niet uit. Stel, jij hebt toch al een keer gehaald, dus helemaal mooi. Je hebt achter de trein aan. Ja, raar view, YouTubers. That, where you can see the ATB system. Ik denk dat deze ook buckets. Ja. Yeah. Just ignore that. For example, if I'm not mistaken, Meester Stefan is one of the guys on YouTube that where you can see the A2B system as well. Some videos of train drives POV and Mr. Paul, I think, also has one. It is just universal language. The yeah, don't talking much in a particular language. No, that can't. Ja, volgens mij wel, ja. En also, Meester Stefan has also videos on the high speed lines with the ECTS. But he's only showing up when something changed. So it's not always in on screen. Yeah. Good. Good 40. Ik moet zeggen, het is wel even wennen om met de vlucht te rijden, maar ik vind het wel leuk weer. Ook weer eens een keer wat anders witten. Oh, eens even. Oh, de 1835. Enschede. Ik dacht heel even dat het de 1855 was. Hey, waarom staan die deuren niet open? Arco. Ja, inderdaad.
Ah, volgens mij moet er nog een beetje lucht hier. Even die bol lucht hier. Wat een lucht daar aan niet rein. En uiteraard zijn we hier ook een beetje. Nou, ik denk nog op tijd zelfs. Ja, volgens mij is het vooral. Oh, dat is iets te ver. Oeh, binnenlucht schuiftuig. Volgens mij is het van sneeuw meer naar regen gegaan op dit moment. Helemaal prima. Nou, ik moet zeggen, na een lange tijd is ik niet meer in de vlucht hebben gereden, zeker deze. Is het zeker wel weer eens leuk om hem te hebben gereden. Ja, ja, I try to do my best. But sometimes a little bit difficult to explain something technical in this case. But I do my best. Helaas was je niet overal op tijd. De volgende keren zul je toch echt iets harder moeten doorrijden. Neem een kopje koffie. Kom even tot rust. Over een half uurtje is je volgende slag. Een scenario gemaakt even tooid door koploper Mouw. Heel mooi. Nou, je hebt ook de download. Alleen dan heb je hem volledig in de sneeuw in plaats van erg sneeuw. Dingetje dat ik zelf even klein had aangepast. Zeer leuk scenario.